of iedereen elkaar leuk vindt hier. Ja, maak me ook wel zorgen om. Ja, misschien ben ik ook wel gewoon wat bang om mensen die een kaartje hebben gekocht teleur te stellen of zo. Ja. Zo in de Melkweg is het natuurlijk wel een dingetje. Hij was binnen 24 uur uitverkocht, dus dat zegt ook wel iets. Dat is de afsluiting van de tour. Het is überhaupt de Melkweg. Ik heb dus vanavond Melkweg. En morgen ook gewoon 4, dus ik heb een hele koffer bij met 25 outfits. Maar ja, in mijn hoofd is morgen, het bevrijdingsfestival, is een veel groter ding in mijn hoofd dan de Melkweg. Maar er komen wel heel veel belangrijke mensen en dat vind ik wel heel leuk. Ook wel een beetje spannend. 100 man VIP vanavond bij de Melkweg. Maar het gaat gewoon een hel worden. Het gaat nooit lukken. Maar... Dat zijn mensen van mijn boekingskantoor, mensen van het label, contacten van mij, een paar influencers. Nou, dat legt de druk wat hoger, denk ik. En er zijn ook mensen die de eerste tourshow hebben gezien en nu weer komen. Dus er moet wel een soort van, moet wel beter gaan dan de eerste show. Ik ben Hidde Stegink, de manager, jeugd en beste vriend van Snelle. Nou, het leuke aan deze tour is natuurlijk, hij was super snel uitverkocht, alle shows. We hadden eigenlijk als laatste show de Thuisstad in Deventer. Nou ja, die was ook uitverkocht, we hebben met de boeker gebeld. We gaan de Melkweg ook erbij aanplakken nog. Ja, we kijken er dus alle enorm naar uit. Hidde is mijn advocaat van de duivel. We hebben ook bij elkaar letterlijk in de wieg gelegen. En nu zijn we samen groot aan het worden. Ik moet wel denken, kijk, dit is echt vet, hè? Ik kreeg laatst. Van de burgemeester. Van harte gefeliciteerd, je bent de winnaar van de Overijsselse Popprijs en je heet Scars is Platina. Een hele prestatie. Wel echt vet. Ik ben niet zo heel veel thuis. Ik denk dat ik een uur per dag wakker in mijn huis ben. Op drukke dagen. Nou, daar is de Alm. In de Alm ga je alleen heen als de rest dicht is. En je echt heel graag kater wil hebben de volgende dag. Ik was 16 toen ik in Deventer ging chillen. Ik ben daar wel begonnen met alle rap dingen vanuit Burgerweeshuis en zo. Het voelt inmiddels wel een beetje als thuis. Ik heb mijn stamkroeg, dat werkt altijd wel. Wat heb je met die andere gedaan? Verkocht. Mijn moeder. Mijn wasmachine. Is mee naar droog geworden? Nee, mijn wasmachine is kapot. Ja. Yeah. Mijn moeder heeft gewassen voor mij. Ze heeft twee dingen voor top gemaakt. Ja. Eén, de helft is te klein. En ze heeft een neon pak bij mijn witte was gedaan. Dus al mijn witte was is neon. En de andere helft is... Als je nog niet keer een neon handdoek aan doet. Ik zeg je heel eerlijk, ik vond het echt dood ongemakkelijk net in die zaak. Ik ben wel iets meer gewend en ook wel beter in geworden, camera's en zo, maar dat vind ik wel raar af en toe. Dan ben ik zo die guy, toch? Ook? Verschrikkelijk. Moet iedereen zo leuk doen. Wat ik vooral lastig vind, is gewoon dat de anderen het zien of zo. Ja, ik weet niet, het voelt een beetje te belangrijk af en toe. Tim hebt me net. Hij is helemaal niet bij vanavond. Yo. Yo, jij bent er niet bij vanavond. Oké, waar ga jij dan? Tim zit in Duitsland. Ja, nee, dat geeft helemaal niks. Dat kan gebeuren toch? In deze fast life. Tim was even vergeten dat vanavond de afsluiting van de tour is. Maar dat geeft niet, Tim. Ik zal het onthouden. Nou ja, maakt oprecht geen fuck uit. Ik weet toch wel dat hij trots is. Nee, als het goed is moet hij er zo in gaan. Is goed zo. Yes. Gaat lukken? Tim heeft mijn leven gered. Ja. Ik was toen klaar met de Herman Brood Academie. En toen was het zo van, maar na de Herman Brood Academie zou ik toch doorgebroken zijn. Dan zou ik toch artiest worden en zou ik toch mijn centen verdienen. Ik had wel een iets realistischer beeld, maar ik dacht wel van, oké, dan is het wel gelukt. Toen heb ik 2 jaar gewerkt. Nou, dat was echt verschrikkelijk. Dat was nachtportier. En Tim heeft me wel... geholpen. De juiste adviezen, de juiste planningen. En wat ik zeg, gewoon als ik een vraag heb, dan bel ik. Oh, ik weet niet waar ik mijn kaartje heb. Mijn auto is echt chill. Ik dacht eerst, want dat zal wel zijn omdat ik net mijn rijbewijs heb en dat zal wel overgaan. Nee, ik vind auto rijden echt heerlijk. Heel hard muziek aan. En een soort vrijheid, maar ook veiligheid. Ik
ja, ik word er echt blij van. Om erin te zitten. Ik ben een beetje tegen mezelf aan het zeggen dat het ook mag. Iedereen zegt dat het niet mag, omdat het materie is. Maar ik word er echt heel gelukkig van. Soms zit ik, dat is wel heftig misschien, maar ik zit soms liever in de auto dan dat ik thuis ben. Anderhalve maand heb ik bewijs. Vind je het spannend? Wel, hè? Nou, de eerste maand had ik wel een paar boetes. Ik ga geen bedrag noemen, echt niet. Ik heb wel heel veel zin in de show zelf, maar eigenlijk niet zo heel veel zin in het gedoe eromheen altijd. Ja, ik ben een beetje een controlfreak, toch? Dus dan... Dus ik ga altijd alles zelf checken, terwijl ik eigenlijk gewoon in de kleedkamer zou moeten gaan zitten en dan moet chillen. Want dat kan inmiddels wel, want iedereen weet best wel wat hij aan het doen is. Melkweg is wel een dingetje natuurlijk. En er zijn heel veel mensen aanwezig. Zelfs mijn ex is er. Hey, krijg ik eigenlijk een parkeervergoeding? Ben ik nog mee bezig, maar ik heb de stage manager gesproken. Ik vind Q-Park Amsterdam. Weet je, ik heb gezegd, het staat, staat gewoon op onze rijder. Dus, toch? Dit is Omar's tour manager, maar ook gewoon de allerbeste Afrikaanse influence popzanger van Nederland. Oh, ik ben Omar, ik ben de tour manager van Snelle. We zijn lange tijd zijn we goede vrienden. Dus nou ja, beetje bij beetje is dat er eigenlijk allemaal een beetje ingeslopen. Dat ik steeds vaker mee ben gegaan naar shows. En dat ik echt het tourmanagement ben op gaan pakken, zeg maar. Daar heb ik echt ook wel heel veel mee gedeeld. Ook heel veel dronkenmansavonturen. Ik denk dat Omar mij het beste kan lezen. Ja, ik weet niet, door hem blijft het gewoon leuk. Daar kan ik mee lachen. Zonder Omar zou ik namelijk niet meer leven. Dat is echt zo. Nou, ik heb dus een liedje zelfs geschreven voor Omar en Hidde. Want je was er in de storm en je bent er nog steeds. Je zei we moeten door, we zitten volop in die race. En nu iedereen is vertrokken, ben jij er nog steeds? Dus beter blijf je met me rollen. Loop je goed? Zolang als ik leef. Hard, hè? Zeker, man. Ja. Got you for life. Nou ja, ook op momenten dat het niet lekker ging met hem, was ik dicht bij hem en heb ik dat ook meegemaakt. En hetzelfde hij ook voor mij. Ja, dat is toch wel bijzonder. Echt wel kippenvol van, hoor. Dus ik denk dat het, dat is ook gewoon omdat we gewoon veel samen zijn geweest, is dat gewoon steeds meer naar elkaar toe gegroeid. En ja, heel fijn om hem om me heen te hebben en ik denk dat ook voor hem gaat. Kan je me hier zetten? Oh, je gaat? Ja, zeker. Goed zo, goed zo. Go, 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 go! Maak de manager! Oh, hier heb ik een keer gepist. Hier. Boete gekregen. Zeker niet. Was jij ook van Twitter? Ja. Ja. Lezen? Ja, zeker. Ja. Je bent er al even. 2,5 uur. Oh, wauw. Ja. Heb je er zin in? Heel veel. Waar zijn we? Melkweg. Hebben we er zin in? Ja. De big homie heeft de Melkweg ook uitverkocht. De zenuwen zijn oké. Okay. Je moet alleen nog wel een keer de show doornemen. Weet je wat ik zo vet vond, wat ik laatst hoorde? Dat was de rider van Diggy Dex. Die heeft dus op zijn hospitality rider heeft die staan: ik zou het fijn vinden als er wat lekkers te drinken is. Nou, dat vind ik echt vet. En dan, als je dat doet, volgens mij, dan gaat een zaal ook echt goed voor je zorgen, volgens mij. Heb je de setlist uitgetypt in een telefoonnotitie? Voor jou altijd. Ik ben nu zijn DJ, nu voor 2 jaar, denk ik. Ik val nogal mee. Ik was hiervoor met iemand anders nog. En ik was zelf altijd aan het draaien toen de tijd. En op een gegeven moment heb ik besloten van laten we de show samen gaan doen. Want de connectie is altijd lekker, dus op het podium pakte dat goed uit. Saus, alleen maar gelukkig. Alleen vanavond Mini Cooper, meer dan mijn best. Eredivisie, Time Flies, okay, Scars. We skippen saus. Ja. En we doen zegen na, of we doen samen na zo niet mij. Je had een zwembad in Gorssel. Echt heel vroeger. En hij had op een gegeven moment een kale plek op zijn hoofd. En ik had een haaslip, dus wij waren een beetje de lelijke eendjes van het zwembad. En daardoor voelden wij
een bepaalde connectie met mij en daar vertelt hij me altijd over. Op een gegeven moment ging hij een beetje draaien op feestjes en zei ik, nou, ga dan ook maar gewoon voor mij draaien. Hij kon ook nog helemaal niet echt goed draaien voordat hij met mij begon, maar ik dacht wel van ja, dan heb je wel echt een leuk team. En hij is nu echt heel goed. En we voelen elkaar echt super goed aan. Hoe ver ben jij? Ja, moet even midden bepalen zo. Soundcheck moet wel echt zijn zoals ik wil. Ik werk met live autotune, dus die moet altijd wel goed zijn. Oh, shawty, oh, je moet switches. Carrière, ja, je moet wennen. En ik werk met een eigen microfoon, dus ik wil altijd dat die microfoon helemaal goed geïncued is. En niet heel anders klinkt dan de mic van de zaal, maar je hebt altijd wel, doordat je een eigen mic hebt, dezelfde sound. Ik heb zoveel stress, ik ben dat doen we altijd even. En mijn monitors check ik altijd. Voor de kijkers die niet weten wat monitors zijn. Dat zijn de speakers op het podium waarin ik hoor wat ik doe. En ik blijf in mijn raam. Zie het rijk dat ik bouw. Geef mij commentaar, dan ga ik twijfelen aan jou. Daarin is het altijd heel lang zoeken naar de balans tussen beat en vocal. Omdat ik bijvoorbeeld bij een zangliedje wil ik hem heel hard hebben. Maar bij een rapliedje weer wat minder. Dat kut van je welste. Ze willen niet dat ik wil staan. Ik ben aan het rennen, want ik heb het ze. In de setlist gaat het van, jij hebt maar zo'n liedje en dan is het even. 1, 3, 2, 1! Ja, die money is verkaasd. Kunnen we gewoon de hele show communiceren? Want het is echt, ik weet niet wat het is. Ik merk de laatste twee tracks waren zachter. Ik bemoei me overal mee. Ik wil zeggen dat ik aan het genieten was net, maar net was wel even nog stressen met geluidsman. Ik wilde je feliciteren met die fantastische tour die je hebt gehad. Omdat van de Melkweg willen we je daarom een flesje aanbieden. En we hopen op een hele fijne afsluiting vanavond. Mag ik je een knuffel geven? Ja, mag wel. Dankjewel. Dit is de laatste tourshow natuurlijk. Van beetje bij beetje. Dus ja, toch een fase die wordt afgesloten. Dit is het laatste. Dus dit moet echt de explosie worden van de tour. Ik heb eigenlijk gewoon een soort van meer zin in de volgende dan dat ik denk, ah, jammer dat deze is afgelopen. Of zo, of ja, op naar de volgende, zeg je eigenlijk. Ik weet niet of ik echt zenuwachtig voor het optreden heb en zo ben, maar ik ben best wel een control freak. Dat. Maak je dan zorgen om iets? Ja, de grote gastenlijst nu, dat die allemaal binnenkomen. Of iedereen elkaar leuk vindt hier. Ja, maak me ook wel zorgen om. Of we een leuke indruk achterlaten als crew ook, tegenover de Melkweg. Net bij de soundcheck ging het zingen niet zo heel goed. En dat vind ik wel spannend. Misschien ben ik ook wel gewoon wat bang om mensen die een kaartje hebben gekocht teleur te stellen of zo. Ja, ik heb ook voor een soort van na drie nummers weet ik al of het een goede show is, want als ik er niet in zit, dan gaat het ook niet echt meer komen, toch? Dus dat vind ik wel spannend. Ja. Maar ik weet eigenlijk zelf niet eens zo echt wat ik vind en voel en denk allemaal vandaag eigenlijk. Ik heb niet echt woorden ervoor. Ik heb een soort van mijn verstand op nul, maar ook op 3000. Ja. Ja, hoor. Ja, nou, dat kom even in, hè? Kom aan, Bossy, we hebben een showtje vanavond. Hé, hey bro, zullen we nog wel even een hapje doen voor de show? Man like snel. Pepper. 2, 3, 4, 5, 6. 6 miljoen is daar. Onze eerste gouden plaat is binnen. En dit is het begin, man. Misschien kennen jullie deze ook wel. We hebben best wel een sterke intro van de show. Ik weet gewoon een bepaald moment als ik daar zeg, nu jullie, dat ze het allemaal oppakken. Dat is bij het eerste liedje. Dus dan ga je lekker in die show. Waar staan de diehards vanavond? Alle diehards hebben precies 10 seconden om zich hiervoor aan te melden. Maar tourshows zijn echt makkelijk toch, omdat echt iedereen van jou komt. Dus ze kennen elk liedje van begin tot het einde. En dan kun je er echt leuk mee spelen. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so. Let it go, let it go, it will take so.
kan altijd heel erg wel onderscheid maken tussen wat het publiek een goede show vindt en wat ik een goede show vind. Springen! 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 Het publiek kan nog wel eens losgaan, maar als ik vind dat dingen niet goed gaan, dan ben ik heel blij voor het publiek, maar dan ben ik gewoon niet blij. Vaak heb ik wel dingen gezegd waarvan ik denk, oeh, is niet nodig. Of vaak heb ik te extreem hypen of te weinig op bepaalde momenten. Te weinig energie in huppeltjes over het podium, bewegingen net te laat, wat show-elementjes vergeten. En nogmaals, ik snap heel goed dat het publiek dat waarschijnlijk niet echt ziet. Maar 10 van die kleine dingen maken 1 groot verschil. En dan was de show even nog sicker. 3, 2, 1, go! Misschien ben ik wel kritisch, ja. Maar ik zie dat niet als iets slechts of zo. Ik bedoel, het zit me niet in de weg. Volgens mij, nog niet. Maar, kijk, het is ook niet zo dat ik nooit tevreden ben. Want ik kan ook wel echt heel lekker gaan op, als iets goed gaat. En dan kan ik het ook wel goed vieren, denk ik. Maar, de lat ligt wel vrij hoog. Altijd. Dat is toch top, ja. Oké, luister. Ga je er maar vangen of niet? Ga je er maar vangen? Ik denk wel de stage dive dat het vetste was van de show, omdat het gewoon nieuw was. Dat had ik nog nooit gedaan, dus dat gaf wel het meeste energie. Dat had ik eigenlijk al de hele tour willen doen en nu had ik zoiets van, ja, let's go. En ik werd bij mijn kloten gegrepen. Ook wel. Boven stond niemand boos, maar boven was iedereen echt. Jullie hebben helemaal los. Ja, nee, man, boven was ook leuk. Don't worry about that shit, man. Huh? Ja, doe maar. Ik weet niet wat ik voel. Ik voel eigenlijk overheerst misschien de vermoeidheid wel. Maar ik vond vooral het crowdsurfen wel heel vet. Ik heb best wel mijn stem echt. Ja, man. Dan zat ik dan binnen. Daarom zat ik ook niet helemaal lekker in. Omdat ik wel wist van, oh, ik moet morgen ook nog. Ja, oké. Maar het was een goede show. Ik heb wel genoten. Ik moest wel even inkomen, moet ik ook eerlijk zeggen. Maar volgens mij hebben we het afgebroken. Nu heb ik zojuist champagne ingeschonken. En dan gaan we naar huis. En dan morgenochtend 4 bevrijdingsfestivals gaan we doen. Ja. Ja, zeker. We hebben vandaag 4 shows. En ik ben best wel een beetje brak. Hé, zeg eens man dat hij wacht. Zeg eens man dat hij wacht. Godverdomme. Ik ben niet bang te zijn dat ik vandaag een stijve rug krijg, want dan zitten we even de stoelmassage aan. Dat gaat als volgt. Ja, hier heb ik wel echt zin in. Dit is wel leuk hoor. Het is wel heel gezellig om dit nu met z'n allen te doen.